De beste 24 leppers van Friesland strijden elk jaar tegen de 24 sterkste Hollandse polstok-verspringers om de winst in de twakamp, de enige teamwedstrijd voor leppers. Zo'n 1966 wonnen de Friezen 39 keer en 12 keer werd verlen. Maar van de laatste 5 edities gingen er 4 naar Holland. Zij wonnen nu al 3 keer op regen. In Boetenpost die het oud-toplepper Bart Helmholt voor het eerst als boenscoach voor de groep, de Jeremy Arend Hofstee. En zij maaien beziekje de winst in Friesland te houden. Er wordt lept in 5 categorieën en de beste sprong telt voor de eindstand. Als er een lepper 4 keer inspringt, krijgt hij de drompelafstand. Die verschilt per groep. Bij de famkes is de drompelafstand 1,5 meter. Bij boppen begint de winst te tellen. Sigrid Bokma docht het prima bij de famkes. Zij leeft met 1451 de 4e afstand en pakt dus 3,5 meter winst van Friesland. Femke Rispes uit Niehoven zorgt voor een verrassing. Zij leeft voor het eerst oer de 4 meter nieuwtje een nij PR. En de famkes winnen met groot verschil, 6,60 meter. Bij de jongens slijt de drompel op 12 meter. Tizian Boortsma is op dreef en zet 16,66 meter op papier. En ik de Frieske troeven binnen scherp. Jarig Wienstra pakt de 4e afstand met 94 meter. Wietse Nauta volgt met het tweede plak. Hij leert een prima centimeter 86. De enige Hollander die een beetje in de buurt blijven kan, is Reinier Overbeek. Met centimeter precies wordt hij treden. De Frieske jongens pakken 2 meter en 81 centimeter winst. Ik bij de vrouwen leidt de drompel op 12 meter. Hier binnen de Hollandse vrouwen een stuk beter op dreef als de Frieske. Wendy Helmes noteert 14,75 meter en schreeuwt een lietse 3 meter bij. Fabienne Overbeek docht het nog beter met 15 meter en 14 centimeter. Marit van der Wal ging eerst 2 keer wierd, maar pakt in haar tweede sprong toch 15 meter 27. Tweede plak. Want de 4e sprong komt op naam van Dimfie van Rooyen. Met 15 meter en 43 centimeter. In haar laatste sprong weet Melanie Heins de skeer nog een beetje te beheimen. Na 3 wiersprongen noteert ze nu 13,22 meter en pakt ze wichtige centimeters van de eindstand, zo docht letter blikken. De Frieske vrouwen verliezen wel, maar een verschil van 4 meter 13. De junioren doen het beter. De drompelafstand is hier 14 meter. En Feike Stellingwerf pakt voort dikke winst. Hij iepent met centimeter 90, een nij PR. Ik janteerde Nauta begint sterk. Hij zet de 4e afstanddel, 18 meter 14. De enige Hollander die het mij komen ken is Ricardo Fay. Hij werd treden met centimeter 84. In de 4e en laatste sprong pakt Rutger Piersma ook nog wichtige centimeters voor Friesland. Zijn centimeter 22 levert de junioren een winst op van 4 meter 30. De 8 Frieske senioren hebben het dreigt in de Hollanders. De drompel leidt hier op 15 meter. Hannes Carion kwam in de eerste groep nog toch een aardige 18 meter 78. Doe het voor het tweede plak. Maar de Hollanders leepten als ploeg een stuk verder. Rian Baas komt hier naar 18 meter 59. Thomas van Midden gaat nog wat verder, 18 meter 72. En naar het Bronsma gaat al een keer boeten de sector en een keer wierd. En in zijn tweede sprong gaat er weer boeten de sector. En zo staan de Frieske senioren al haast 9 meter achter. Erwin Timmerarens zorgt voor de 4e sprong, 20 meter en 1 centimeter.
En in de tussenstand had Friesland nog maar een paar centimeter oer. Maar het is Nart Bronsma die de eerste oerwinning in de laatste 4 jaar veilig stelt. Bronsma leert 19,80 meter en pakt hele wichtige meters. De senioren verliezen dan wel met 3,92 meter verschil. Maar in de totaalstand oer alle 5 groepen wint Friesland met 5,66 meter verschil. En dus is de nieuwe bondscoach een gelukkig man. Maar kijk, daar gaan ze met salto's en al. Je mag het toch? Als het in de eerste ronde mij 18 meter voorstjest. En het wordt op een gegeven moment zelfs negatief. Volgens mij gaan we op een gegeven moment zelfs bijna een hele meter achter staan. En dan kun je het dan weer omboeren in de allerlaatste ronde van de allerlaatste wedstrijd. Eigenlijk de allerlaatste sprong van Nart, die het beslissend is. Dan steeds je gewoon met mijn spanning achter op de score. Dat had ik natuurlijk dit seizoen nog net bij mij maken. Dat is dan toch wel lekker, hè?